Dit is wat niemand je vertelt wanneer je begint met yoga. Wanneer je voor het eerst op de yogamat staat, kan het heel confronterend zijn, want er zijn houdingen die heel simpel lijken, maar je lichaam zegt gewoon nee, nog niet nu. Je wilt alle uitdagende houdingen kunnen, maar het proces kan niet snel genoeg gaan voor je. Je bent ongeduldig. Je denkt dat je het moet kunnen om een goede yogi te zijn, maar eigenlijk is dat niet zo. Een goede yogi zijn is veel meer dan een bepaalde houding wel of niet kunnen. Het bepaalt niet wie je bent, wat je doet of wat je kan. Een goede yogi ben je wanneer je een stapje durft terugnemen. Wanneer je luistert naar jouw lichaam. Voelt wat de verbinding is met je ademhaling. Voelt wat er gebeurt binnenin jezelf. En die innerlijke rust die je daar ontdekt, dat is de key to yoga. Want dat gevoel, dat maakt yoga zo verslavend.